In 2011 heeft het land een overeenkomst gesloten met SONA om een ziekenhuis te bouwen. Eerst werd het project NOS Hospital Nobo genoemd. In september 2013 werd besloten om een ziekenhuis in Otrabanda te bouwen. Vanaf dat moment werd het project Hospital Nobo Otrabanda genoemd. De naam van het nieuwe ziekenhuis is Curaçao Medical Center. In 2018 zijn de zogenoemde Hospital Nobo Otrabanda entiteiten, Hospital Nobo Otrabanda Holding, Hospital Nobo Otrabanda Transitie en Exploitatie en Hospital Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer opgericht. In hetzelfde jaar heeft SONA volgens afspraak met het land de taken met betrekking tot de transitie en Hospital Nobo Otrabanda Transitie en Exploitatie overgedragen. Vanaf mei 2019 zijn de overige taken met name betreffende de bouw aan Hospital Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer overgedragen. Op verzoek van de Staten heeft de Rekenkamer onderzoek gedaan naar het project. De Rekenkamer rapporteert over haar bevindingen in deelrapporten. Dit is het derde deelrapport. De onderzoeksvraag luidt: vallen de totale kosten van het project binnen de daarvoor vastgestelde begroting? Met begroting worden twee begrotingen bedoeld, namelijk de landsbegroting en de projectbegroting voor SONA om het project uit te voeren. Het antwoord op de vraag is hierna per type begroting gegeven. De bevindingen met betrekking tot de landsbegroting zijn apart voor de NOS Hospital Nobo en Hospital Nobo Otrabanda periode weergegeven. In de NOS Hospital Nobo periode is in totaal 23,2 miljoen gulden begroot en uitgegeven. De Rekenkamer heeft geconcludeerd dat in de NOS Hospital Nobo periode de uitgaven van het land binnen de begroting zijn gebleven. In de Hospital Nobo Otrabanda periode is in totaal 532,6 miljoen gulden uitgegeven uit de landsbegroting. De uitgaven zijn verdeeld over SONA, de Hospital Nobo Otrabanda entiteiten en overige projectgerelateerde uitgaven. Van de uitgaven was 50% in eerste instantie niet gedekt door een begroting. Uit de volgende afbeelding blijkt hoe een deel van de uitgaven die in eerste instantie niet begroot waren door begrotingswijzigingen is gedekt en welke deel ongedekt is gebleven. De Rekenkamer heeft geconcludeerd dat het budgetrecht van de Staten is uitgehold en onvoldoende is onderkend. Uitgaven waarvan al bekend was dat die zouden moeten plaatsvinden zijn in eerste instantie niet begroot. Zo is in 2017, 2018 en 2019 in eerste instantie nihil begroot voor het project, terwijl bekend was dat nog respectievelijk 70,4 miljoen gulden, 71 miljoen gulden en 19,6 miljoen gulden aan SONA overgemaakt moesten worden. Voor geen van de begrotingswijzigingen volgens artikel 47 lid 3, totaal 142,2 miljoen gulden, is de wettelijke procedure gevolgd, waardoor de Staten niet vooraf is geïnformeerd. De Staten worden dus pas achteraf geconfronteerd met deze wijzigingen en zo voor een voldongen feit geplaatst. Er hebben zich uitgaven voor circa 30 miljoen gulden plaatsgevonden zonder dat deze uitgaven waren gedekt door de begroting. De bevindingen met betrekking tot de projectbegroting. SONA heeft in de NOS Hospital Nobo periode 23,2 miljoen gulden ontvangen van het land en per saldo 22,9 miljoen gulden uitgegeven. De Rekenkamer heeft geconcludeerd dat SONA bij de bestedingen in de NOS Hospital Nobo periode binnen het budget is gebleven. Het land heeft een projectbudget van 421,8 miljoen gulden met SONA afgesproken voor het Hospital Nobo Otrabanda project. In 2016 heeft het land 14 miljoen gulden voor een ander doel bestemd. Daardoor resteerde een budget van 407,8 miljoen gulden. Het project is grotendeels door SONA uitgevoerd en afgerond door de Hospital Nobo Otrabanda entiteiten. SONA heeft de financiële verantwoordingen tot en met 2018 opgesteld en de eindafrekening van het project tot 1 december 2020. Deze financiële verantwoordingen zijn alle voorzien van een goedgekeurde accountantsverklaring. De verantwoorde uitgaven voor de Hospital Nobo Otrabanda periode tot 1 december 2020 zijn hierna opgenomen. De oorzaken
van de budgetoverschrijdingen door SONA zijn vertragingen bij projectuitvoering, geen vrijstelling van invoerrechten en omzetbelasting, beheerskosten SONA 2016-2020 en overig. De Rekenkamer heeft onder andere geconcludeerd dat de overschrijdingen zijn gefinancierd met het restbudget en de verplichtingen die eigenlijk met het restbudget gefinancierd zouden worden, zijn overgeheveld naar Hospitaal Nobo Otrabanda Transitie en Exploitatie en Hospitaal Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer, die voor de betalingen instaan als de prestaties zijn geleverd. De HNO-entiteiten zijn nog bezig de verantwoordingen over hun aandeel in de uitvoering van het project op te stellen. Uit documenten van SONA is de volgende informatie verkregen over de Hospitaal Nobo Otrabanda entiteiten. De Hospitaal Nobo Otrabanda entiteiten behoren dus minimaal over de afwikkeling van deze punten verantwoording af te leggen. De Rekenkamer heeft onder andere het volgende geconcludeerd. Er kan pas definitief een uitspraak worden gedaan over de totale budgetoverschrijding van het project als de Hospitaal Nobo Otrabanda entiteiten financiële verantwoording hebben afgelegd over de projectuitvoering die door hen heeft plaatsgevonden. Doordat niet kan worden beschikt over alle relevante informatie en nog steeds noodzakelijke besluitvorming ontbreekt in deze eindfase van het project, is onduidelijk wat de uiteindelijke financiële impact van dit project is voor de begroting van het land. Wil je weten welke conclusies de Rekenkamer nog meer heeft getrokken en welke aanbevelingen zij aan de Staten heeft gedaan? Lees dan ons rapport op onze website.